De optocht van de Kieverloed uit Meijel. Met zo'n 45 deelnemers. Hij is er veel geboren. Het gaat natuurlijk over de prins van Meijel. Prins Rudy II. Exploitant van de Nostalgie. Prins Rudy, ook in 2064. Moeten ook bij de optocht zien. Als we dit bordje mogen geluiven. Wij zitten gebakken met Prins Rudy. Terug in de titch van Nostalgie. Ze doen ook zelf mee met de optocht. En de Pink Ladies hebben een slechte stoelgang. Zelfs het hondje loopt mee. En is een Pink Lady geworden. Sochi nog balen van zijn zilveren plak. Dat gaat natuurlijk over Sven Kramer, de zilverhalde op de 10 kilometer. No hitje teach om nog goud te pakken. Het kan Horst niet missen. Binnenkort kan je in Meel forel vissen. In Meijel komt een forel visfever. Daar gaat dit over. En buurtvereniging Platveld heeft al deze creatie opgemaakt. De kroon op het werk van Pierre Verheijen. Pierre heeft een boek uitgebracht in Meijel. De Flower Power van Normaal is anders. Born to be wild, roepen ze. En ze trekken door de stroot met deze creatie. Helemaal in Flower Power sferen. Nummer 16, de BFF'jes. Er kijkt geen hondje naar ons. Nee, want de honk heeft zich omgedraaid. Met Prins Rudy achter de tap gewoon weer fluitjend op stap. Wat een geplaag. Meijel duidt dit jaar mee met het Kinger OLS. En hij wordt er reclame voor gemaakt. Je zal het snappen, weet ik niet zoals heel Meijel Lindeboom tappen. Maar een ander soort beer natuurlijk. Heeft natuurlijk ook weer te maken met het feit dat Prins Rudy uit Meijel horeca-exploitant is. Snappen jij het? Sylvie en Fred doen deze Google Act. Weg! Weg! Dag heen, dag heen. Wekenlang natuurlijk opgeoefend. Hans Klok is er niks bij. En Kieges, jawel. Nou ja, toch is Sylvie toch weer. Geert Verstappen. Ik raak verstrikt in mijn jaloezie. Je zal het snappen, Nostalgie. Ga ook op de lappen. Kennen jij ze nog? Het viert en ingeschoten wild Nostalgie op de lappen. Beelden ze uit. Ze lopen op de lappen, letterlijk. En daar is Prins Dirk, jeugdprins van de Keeshoot uit Meijel. Kijk, wij hebben een moeilijke stoelgang van de Bemskesveld. En die lopen in ieder geval weer op hun stulkes. Die is ook moeilijk als het hele optocht zo op die stulkes moest lopen. Dan ben ze blij als ze lekker kunnen zitten en een pilsje kunnen pakken. Hier hippie tijd en flower power. De happy nostalgie van de Neebuurt. We stonden gekleurd op. Buurtvereniging het Sunnedupke. Met deze parodie op de Zwarte Piet. We hebben een eigen pakjesboot gemaakt. En door mij
refereren ze aan de Zwarte Pieten discussie. Dankjewel. Goed zo. Achter komen 2 Pieten die Poesje de boet zien gevallen, oftewel niet mee mogen doen. En oud-prins William en zijn vrouw Natasja, die zijn in een zwart gaat gevallen, doordat ze dit jaar geen prinsenfunctie meer hoeven te vervullen. De fluiters staan met de ploegentijdritje. En tenslotte de feestende prins van de Kievervloed, prins Rudy II Opperlapper.